Lieverse Diep. Hoe? Lieverse Diep. We lopen vandaag door Lieverse Diep met SCH. En het is het beekje die je op de achtergrond hier ziet. En die loopt midden door een heel mooi natuurgebied hier. Hoi! We zijn vandaag in Roden, vlakbij Groningen, wel nog in de provincie Drenthe. We hebben weer een mooie route gevonden. En dit keer is die 11 kilometer. En het gaat door prachtige gebieden en dat gaan we weer aan jullie laten zien. De hele tijd een klein beekje. Lieverse Diep heet die. Zo heet dit gebied ook. Overal waar we lopen zie je bijvoorbeeld mooie boerderijen met bemoste daken. We hebben lammetjes gezien. Hele mooie schaapjes. Ja, echt zoals Holland vroeger zou zijn. Heel mooi. Ook hier zie je weer dat het de laatste echt heel veel geregend heeft. Alles staat eigenlijk veel meer onder water dan het oorspronkelijk zou moeten zijn. Hier zie je bijvoorbeeld een weg waar ze normaal gewoon met de tractor gewoon doorheen kunnen rijden, maar dat is nu echt helemaal onder water gelopen door de regen. Degene die zich afvragen van hoe vinden jullie deze route nou en hoe weet je nou hoe je moet lopen. Eigenlijk zoeken wij al onze routes online op. Deze toevallig via frankwandelt.nl, hadden we de vorige vlog, hebben die er ook gevonden. Je kan op die website kan je gewoon een GPS-file downloaden. Die zet je op je mobiel en die laad je in een GPS-app. Wij gebruiken de Gaia-app. En op die manier kan je gewoon de route vinden en is het eigenlijk veel simpeler dan een routebeschrijving volgen die je online vindt bijvoorbeeld. Even doorlopen, Leon. Het is weer lekker drassig. Veel geregend. Dus lekker door de plassen lopen. Zo, deze is diep. We zijn bijna weer bij ons startpunt aangekomen. Vandaag hebben we een iets kortere wandeling gedaan. 11 kilometer. 11 kilometer inderdaad. En dit keer liepen we op een zondag. En wel een tip voor de mensen die deze route willen doen. Het is heel erg druk op de zondag. Dus we zijn heel veel andere mensen tegengekomen. Fietsers. Hi. Mensen die de honden aan het uitlaten waren. Maar desondanks is het wel een hele mooie route om te doen. Dus wel een aanradertje. Maar doe hem dan door de weeks. Nou, heel erg bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het een leuke vlog vonden. En duimpjes omhoog. Duimpjes omhoog. Subscriben. En tot de volgende. Goodbye.